Tonek. Op, die. Dinsdagok. Ten de garage. Eo opendeed. En de lege plek zag. Waar mijn zilveren Corolla altijd stond, voelde het alsof de grond onder mijn voeten was weggezakt. Mijn benen trilden, mijn hart bonsde in een onregelmatig ritme dat in mijn oren weer kalmde, en even in een eindeloos moment dacht ik dat ik een nachtmerrie had, maar dat was niet zo. De auto was verdwenen. 23 jaar zwoegen, offers en waardigheid waren gereduceerd tot een lege plek bedekt met olievlekken op het koude beton. Ik rende het huis in, mijn adem stokte in mijn keel, mijn handen ijskoud en trillend, op zoek naar mijn mobiel in mijn tas. Op dat moment verscheen mijn dochter Julia in de kamer, haar ogen rood en gezwollen, haar gezicht bleek als een doek, en nog voordat ik een woord kon uitbrengen, fluisterde ze met een gebroken stem: "Mam, Ricardo heeft je auto verkocht." Hij zei dat het was om hun achterstallige rekeningen te betalen. De wereld stond stil, letterlijk stil. Ik hoorde de woorden uit de mond van mijn dochter komen, maar mijn hersenen weigerden die absurde, onmogelijke, ongelooflijke informatie te verwerken. Ricardo, mijn schoonzoon van pas 2 jaar, de man die mijn dochter had gekozen om een leven mee op te bouwen, de man die ik in mijn huis had ontvangen met open armen en een vertrouwend hart, had mijn auto verkocht. Mijn auto, zonder mijn toestemming, zonder mezelf maar te waarschuwen. Alsof dat voertuig van hem was, alsof mijn eigendom een verlengstuk was van zijn bezit, alsof ik niet bestond, alsof mijn stem er niet toe deed. Ik voelde een golf van warmte van mijn borst naar mijn hoofd stijgen, mijn zicht werd wazig, en voor het eerst in decennia, sinds ik mijn man verloor, voelde ik een woede die zo diep was, dat ik er bang van werd. Hoezo heeft hij mijn auto verkocht, Julia? Hoezo, die auto staat op mijn naam. Hij had er geen enkel recht toe. Mijn stem klonk in een toon die ik nauwelijks herkende, hees trillend van verontwaardiging. Julia begon hevig te huilen, de tranen rolden ongecontroleerd over haar gezicht, en ze stamelde tussen haar snikken door: "Hij zei dat je hem toch niet veel gebruikt, dat je de bus kon nemen, dat we wanhopig waren door de schulden." Ik heb het proberen tegen te houden, mam, ik zweer het, maar hij zei dat hij de deal al had gesloten, dat hij het geld al had ontvangen. Op dat moment, daar staand in de woonkamer van mijn eigen huis, het huis dat ik alleen had veroverd na jaren van weduwschap en hard werken, voelde ik iets breken in mij. Het was niet alleen het materiële verlies van een voertuig. Het was de brutale vertrouwensbreuk, het flagrante gebrek aan respect, de gewelddadige inbreuk op mijn autonomie, op mijn waardigheid als vrouw, als moeder, als mens. Die auto vertegenwoordigde veel meer dan vervoer. Het was het tastbare symbool van elke opoffering die ik had gedaan nadat mijn Anton 15 jaar geleden overleed en mij als 42-jarige weduwe achterliet met een dochter van 12 om alleen op te voeden. Het was de vrucht van elk overuur dat ik als administratief medewerkster had gewerkt, van elke bespaarde lunch, van elke kledingstuk dat ik niet had gekocht, van elke droom die ik had uitgesteld om ervoor te zorgen dat Julia onderwijs kreeg, eten op tafel, onveilig dak boven haar hoofd. Die auto werd 7 jaar geleden gekocht, toen ik eindelijk genoeg had gespaard om een aanbetaling te doen, en elke betaalde termijn was een stille overwinning op alle tegenslagen die het leven me had opgelegd. Ik herinner me de dag dat ik die auto ophaalde bij de dealer nog perfect. Het was een zonnige zaterdag in oktober en Julia, toen 20 jaar oud en verpleegkunde studerend aan de universiteit, die ik met zoveel moeite betaalde, was bij mij. Toen ik voor het eerst op de bestuurdersstoel zat, met de geur van een nieuwe auto die mijn neus binnendrong, en mijn handen trilden van opwinding, toen ik dat stuur vasthield, huilde ik. Ik huilde van vreugde, van opluchting, van trots. Julia omhelsde mij en zei: "Je verdient dit, mam. Je verdient al het goede in deze wereld." En ik geloofde haar. Ik geloofde dat ik eindelijk de vruchten plukte van zo hard werken, van zoveel slapeloze nachten, waarin ik plande hoe ik het geld kon laten renderen, van zoveel nee's die ik tegen mezelf zei, om ja te kunnen zeggen. Tegen mijn dochter, die auto gaf me vrijheid. Vrijheid om te gaan,
en staan waar ik wilde zonder afhankelijk te zijn van overvolle besteden, vrijheid om mijn bejaarde moeder te bezoeken, die aan de andere kant van de stad woonde, vrijheid om boodschappen te doen, zonder zware tassen in de brandende zon te hoeven dragen. Meer dan dat, die auto gaf me waardigheid. Het gaf me het gevoel dat ik had gewonnen, dat ik ondanks alle moeilijkheden een stabiel en onafhankelijk leven had kunnen opbouwen. Anton was altijd een hardwerkende, eerlijke, toegewijde man geweest. Hij werkte als monteur in een garage, en hoewel ons geld geteld was, ontbrak het ons nooit aan de essentiële dingen. Maar het leven heeft zijn wrede plannen. Een plotselinge beroerte nam hem op een willekeurige dinsdag mee, zonder waarschuwingen, zonder tijd voor afscheid. Ik herinner me dat ik het avondeten aan het bereiden was, toen ik het telefoontje van het ziekenhuis kreeg. Toen ik daar aankwam, was hij al. Aanpassingen, namen van personages, toegetroeder. Ricardo is behouden, omdat het een hangbare naam is. Julia is behouden, omdat het een hangbare naam is. Toegetroeder. Antonio is aangepast naar Anton, omdat het een meer gebruikelijk Nederlandse variant is. Namen van plaatsen. Toegetroeder. Corolla Prata is behouden. De auto zelf verandert niet. Plaatsnamen zijn verder algemeen genoeg en vereisen geen aanpassing. Expressies idiomaticas, video haren cado de baixo. Senti como seo shanti vese sido haren cado de baixo. Dos meus pés is aangepast naar voelde het alsof de grond onder mijn voeten was weggezakt. In idiomatische vertaling. Senti como se. Referentias culturis, tudur, geen expliciete culturis exterior. Tudur, de serieuze en emotionele toon is behouden. Ook hier is de vertaling van het tekstblok, aangepast voor een Nederlands publiek, rekening houdend met culturele aanpassingen en gangbare namen. Was overleden. Julia en ik waren er kapot van verloren, in een zee van verdriet en onzekerheid. Er was geen levensverzekering, geen noemenswaardige spaargelden. Er was alleen een vrouw van 42 met een middelbare schooldiploma en een meisje dat me harder nodig had dan ooit. De eerste maanden leefde ik in een permanente staat van shock. Ik werd 's nachts wakker in de overtuiging dat Anton naast me lag, stak mijn hand uit en vond de koude leegte van het laken. Maar ik kon het me niet veroorloven om weg te zakken, in verdriet. Julia keek me aan met die grote, angstige ogen, op zoek naar de veiligheid die de wereld ons had afgenomen. Dus veegde ik mijn tranen af, haalde diep adem en ging de strijd aan. Ik kreeg een baan als administratief medewerkster bij een kleine accountantskantoor. Het salaris was bescheiden, maar met ijzeren discipline en organisatie wist ik ons huis draaiende te houden. Ik leerde kranen reparen, lampen vervangen, kleine reparaties uitvoeren, die voorheen Antons verantwoordelijkheid waren. Ik leerde moeder en vader te zijn, sterk te zijn als ik in elkaar wilde storten, te glimlachen als ik wilde huilen. Julia groeide op en zag mijn inspanningen, mijn vastberadenheid, en was altijd een voorbeeldige dochter. Leergierig, verantwoordelijk, zorgzaam. Toen ze met een gedeeltelijke beurs werd toegelaten tot de verpleegkundeopleiding, was ik zo trots dat ik dacht dat mijn borst zou ontploffen. Ik werkte dubbele diensten om het deel te betalen dat de beurs niet dekte, maar ik heb nooit geklaagd. Mijn dochter haar droom zien verwezenlijken was de grootste beloning die ik kon krijgen. Al die jaren heb ik nooit iemand om hulp gevraagd, nooit een hand uitgestoken. Ik heb mijn waardigheid intact gehouden, mijn hoofd geheven, mijn gevoel voor verantwoordelijkheid onwankelbaar. Het was in haar laatste jaar van de opleiding dat Julia Ricardo ontmoette. Hij werkte als verkoper in een elektronica-winkel en de eerste keren dat hij bij ons kwam eten, leek hij me een beleefde, attente jongeman voor mijn dochter. Julia straalde van geluk en ik wilde haar, zoals elke moeder, gelukkig zien. Ze hadden 1,5 jaar een relatie voordat ze trouwden in een eenvoudige ceremonie, waar ik aan mee heb betaald. Ricardo beloofde goed voor haar te zorgen, en ik vertrouwde hem. Ik vertrouwde hem,
omdat ik geloofde dat mijn dochter een man van karakter had gekozen, en harde werker, zoals mijn overleden Anton was geweest. Maar langzaam begonnen kleine signalen te verschijnen, als scheuren in een schijnbaar solide muur. Ricardo had de gewoonte om opmerkingen te maken over mijn auto, en zei dat die te groot was voor een alleenstaande vrouw, dat ik erover zou moeten nadenken om hem te verkopen en iets kleiners te kopen. Ik negeerde het, denkend dat het slechts onbelangrijke meningen waren. Hij begon ook kleine leningen te vragen, altijd met de belofte om ze snel terug te betalen. 50 euro hier, 100 euro daar. Ik leende het, omdat ik niet gierig wilde lijken, omdat ik de harmonie in het gezin wilde bewaren. 6 maanden na het huwelijk verloor Ricardo zijn baan in de winkel. Julia, pas afgestudeerd en werkend in een ziekenhuis met een startsalaris als verpleegkundige, werd de enige bron van inkomsten voor het echtpaar. Toen werden de leningaanvragen frequenter en de bedragen groter. Ik hielp zo goed als ik kon, altijd bezorgd om mijn dochter, altijd de last op haar schouders willen verlichten. Maar Ricardo betaalde me nooit terug. Er was altijd een excuus, er was altijd een nieuwe noodsituatie. En ik, dom als ik was, bleef helpen. Hij was tenslotte de man van mijn dochter, de potentiële vader van mijn toekomstige kleinkinderen. Ik wilde geloven dat het slechts een moeilijke fase was, dat hij snel een andere baan zou vinden en alles goed zou komen. Maar Ricardo leek steeds meer op zijn gemak. Hij sliep uit, bracht de dag thuis door met het spelen van videogames, en als Julia uitgeput thuis kwam van een nachtdienst in het ziekenhuis, klaagde hij dat er geen eten klaar was. Ik begon veranderingen in mijn dochter te merken. Ze viel af, er verschenen diepe kringen onder haar voorheen heldere ogen. Haar glimlach werd zeldzaam en geforceerd. Als ik vroeg of alles goed was, keek ze weg en mompelde ze dat het wel goed was, dat het gewoon vermoeidheid van het werk was. 3 maanden voor de verdwijning van mijn auto kwam Ricardo op een zondagmiddag thuis, met een verzoek dat mij verbijsterd achterliet. Hij wilde dat ik het document van de auto ondertekende als garantie voor een lening die hij wilde afsluiten om een eigen bedrijf te starten. Volgens hem was het een unieke kans om een merk van voedingssupplementen te vertegenwoordigen, maar hij had startkapitaal nodig om de voorraad te kopen. Ik keek hem in de ogen op zoek naar oprechtheid en zag alleen de zelfzuchtige vastberadenheid van iemand die gewend was te krijgen wat hij wilde. Ik zei nee, met vastberadenheid, en legde uit dat die auto mijn bezit was, mijn veiligheid, mijn symbool van onafhankelijkheid, veroverd met bloed, zweet en tranen. Ricardo was zichtbaar geïrriteerd, maar beheerste zich voor mijn ogen. Julia bleef zwijgen tijdens het hele gesprek, haar ogen gericht op de grond, en dat brak mijn hart. Mijn sterke en vastberaden dochter veranderde in een schim van zichzelf, en ik wist niet zelfs soepes. Belangrijkste wijzigingen, toenamen, Antonio werd Anton en Julia werd Julia. Ricardo werd behouden, omdat het een gangbare naam is. Ik held bedragen, reis is veranderd in euro, om de context relevanter te maken. De bedragen zelf zijn behouden, ervan uitgaande dat de relatieve waarde voldoende representatief is. Ik algemene toon, de toon is hetzelfde gebleven, en de uitdrukkingen zijn zo letterlijk mogelijk vertaald, waarbij de Nederlandse taalregels worden gevolgd. Meer te helpen, zonder de indruk te wekken dat ik mij met haar huwelijk bemoeide. Als je dit verhaal volgt en het raakt je, abonneer je dan op het kanaal om meer waargebeurde verhalen te ontvangen, zoals dit, die ons doen nadenken over waardigheid, respect en de familiebanden, die ons kunnen versterken of vernietigen. Na die zondag kwam Ricardo niet meer bij me thuis. Julia kwam alleen, steeds materd, steeds stiller. Ik vroeg naar hem, en ze zei dat hij werk zocht, dat hij gestrest was. Ik bood hulp aan, maar ze weigerde, met een trieste glimlach, die haar ogen niet bereikte. En toen kwam die noodlottige dinsdag. De dag dat ik ontdekte dat mijn auto was verkocht, zonder mijn toestemming, zonder mijn handtekening,
zonder mijn medeweten. Toen begon ik te onderzoeken hoe dat mogelijk was geweest. Hoe Ricardo een voertuig had kunnen verkopen dat niet op zijn naam stond. Het antwoord kwam als een mokerslag. Hij had mijn handtekening vervalst. Met behulp van documenten die hij waarschijnlijk tijdens een bezoek aan mijn huis had meegenomen, vervalste hij een volmacht en verkocht mijn auto aan 1/3 voor een prijs onder de marktwaarde, alleen om snel geld in handen te krijgen. Toen ik Julia met deze informatie confronteerde, stortte ze volledig in. Tussen wanhopige tranen doorbekende ze dat Ricardo controlerend en manipulatief was geworden. Dat hij elke cent die ze verdiende in de gaten hield, dat hij haar de schuld gaf, dat ze niet meer verdiende, dat hij haar het gevoel gaf dat het haar plicht was om alleen het huis te onderhouden, terwijl hij naar de juiste kans zocht. Dat toen ze de verkoop van mijn auto durfde te betwisten, hij tegen haar schreeuwde en zei dat ik egoïstisch was, dat ik geld had en mijn eigen dochter niet hielp, dat die auto in de garage stond, terwijl zij in nood verkeerden. Leugens, allemaal leugens om het onverdedigbare te rechtvaardigen. Julia onthulde verder dat slechts een klein deel van het geld van de verkoop naar echte rekeningen was gegaan. De rest had Ricardo geïnvesteerd in online weddenschappen, in de overtuiging dat hij de waarde snel zou kunnen vermenigvuldigen. Hij verloor alles in 2 weken. Mijn auto, mijn jarenlange werk, mijn prestatie veranderd in virtuele ficus, die met de snelheid van een klik verdwenen. De woede die ik op dat moment voelde, was anders dan alles wat ik eerder had ervaren. Het was geen explosieve en onbeheerste woede. Het was een ijskoude, berekende, vastberaden woede. Ik was geen vrouw van confrontaties. Mijn hele leven heb ik conflicten vermeden. Ik heb altijd gestreefd naar vrede en harmonie. Maar er zijn momenten waarop stilte medeplichtigheid wordt, waarop passiviteit zelfdestructie wordt. Dit was zo'n moment. Ik zocht een advocaat, een profession die werd aanbevolen door een collega. Toen ik mijn verhaal vertelde, zag ik de verontwaardiging op zijn gezicht. Hij legde mij uit dat Ricardo verschillende misdrijven had begaan: documentvervalsing, oplichting, verduistering. Dat ik niet alleen recht had op teruggave van de waarde van de auto, maar ook op strafrechtelijke vervolging. Maar er was een complicatie. De koper van de auto was een persoon van goede trouw, die voor het voertuig had betaald, zonder te weten dat de verkoop frauduleus was. De situatie was complex en zou tijd en middelen vergen om op te lossen. Tijdens die verschrikkelijke weken nam ik moeilijke beslissingen. Ten eerste maakte ik Julia duidelijk dat ze altijd mijn dochter zou blijven en mijn onvoorwaardelijke liefde zou hebben, maar dat Ricardo een onaanvaardbare grens had overschreden. Dat wat hij had gedaan niet alleen een inschattingsfout was, maar een ernstige schending van mijn waardigheid en de wet. Julia heelde veel, verscheurd tussen loyaliteit aan haar man en liefde voor haar moeder. Ik zette haar niet onder druk om te kiezen. Ik stelde alleen duidelijke grenzen. Zolang ze getrouwd was met Ricardo, was hij niet welkom in mijn huis. En wat betreft financiële hulp, er zou geen cent meer komen, totdat de situatie was opgelost. Het waren angstige dagen. Julia belde huilend en zei dat Ricardo beloofde alles goed te maken, dat hij me zou terugbetalen, dat hij spijt had. Maar lege woorden betalen geen schulden en herstellen geen gebroken vertrouwen. Toen gebeurde er iets onverwachts. Mijn zus Helena, die in een andere provincie woont en met wie ik de afgelopen jaren weinig contact heb gehad, kwam me bezoeken nadat ze van Julia had gehoord wat er was gebeurd. Helena is altijd financieel succesvoller geweest dan ik. Ze is getrouwd met een zakenman en leidt een comfortabel leven. Soms voelde ik een steek van jaloezie, maar ik heb dat nooit ontwikkeld essa experiencia. Soms zo ze ten van de juridische kosten om Ricardo aan te klagen. Meer dan dat, ze liet me inzien dat hulpvragen geen teken van zwakte was, maar van wijsheid. Met de advocaat die aan de zaak werkte en de steun van mijn zus, begon ik mijn innerlijke kracht terug te winnen. Ik sliep weer beter, at weer gezond en kon me weer concentreren op mijn werk. Maar de grootste pijn was Julia te zien wegkwijnen in dat giftige huwelijk.
Ze bleef haar slopende diensten draaien en thuiskomen bij Ricardo, die nog steeds werkloos was, nu nog bitterder en verbaal agressiever. Hij gaf haar de schuld dat ik advocaten had ingeschakeld, zei dat ze mij had moeten overtuigen om de zaak te vergeten, dat ik hun huwelijk kapot maakte. De manipulatie was zo overduidelijk voor mij, maar Julia zat nog steeds gevangen in dat web van schuld en verplichting dat Ricardo om haar heen had geweven. Het keerpunt kwam 2 maanden na de verdwijning van mijn auto. De advocaat had kunnen traceren waar het geld van de verkoop naartoe was gegaan, wat bewees dat Ricardo had gelogen over het betalen van rekeningen. Het bewijs was onweerlegbaar, maar voordat we verder konden met de juridische stappen, stond Julia laat in de avond voor mijn deur, met een koffer in haar hand en haar linkeroog gezwollen. Mijn hart stond stil. Ricardo had haar geslagen. Voor het eerst was het geweld dat altijd emotioneel was geweest, fysiek geworden. Julia stortte in mijn armen in elkaar en snikte op een manier die me in miljoenen stukjes brak. Je had gelijk, man, huilde ze. Je hebt altijd gelijk gehad over hem. Ik wilde het niet zien. Ik schaamde me om toe te geven dat ik een fout had gemaakt, dat ik de verkeerde keuze had gemaakt. Maar ik kan het niet meer aan. Ik kan het niet meer aan. Ik hield mijn dochter vast, zoals ik haar vasthield toen ze een baby was, zoals ik haar vasthield toen ze viel en haar knie schaafde toen ze 5 was, zoals ik haar vasthield toen ze huilde om het verlies van haar vader. En ik beloofde haar dat ik nooit meer zou toelaten dat iemand haar pijn zou doen. Die nacht vertelde Julia me alles, elke vernedering, elk vreed woord, elke keer dat Ricardo haar een klein en waardeloos gevoel had gegeven. Hoe hij haar geleidelijk aan had geïsoleerd van haar vriendinnen, door ongegronde jaloezie. Hoe hij haar geld controleerde en verantwoording eiste voor elke uitgave. Hoe hij haar de schuld gaf van alles wat er misging in zijn leven. En tenslotte, hoe hij die avond, toen ze durfde zeggen dat ze wilde scheiden, de controle had verloren en haar had mishandeld. Ik luisterde naar alles met een bloedend hart, maar ook met hernieuwde vastberadenheid. Ricardo had niet alleen mijn auto gestolen. Hij had het licht uit de ogen van mijn dochter gestolen, haar zelfrespect, haar vreugde. En dat was onvergeeflijk. De volgende ochtend gingen we samen naar het politiebureau. Julia deed aangifte tegen Ricardo wegens huiselijk geweld. Ik zette het proces door wegens valsheid in geschriften en oplichting. Het web dat Ricardo had geweven begon snel af te brokkelen. De advocaat bereikte een akkoord met de koper van de auto, die geschokt was, toen hij ontdekte dat hij een voertuig had gekocht via frauduleuze documentatie. Hij stemde ermee in de auto terug te geven, op voorwaarde van terugbetaling van het bedrag dat hij had betaald. En Ricardo zou verantwoordelijk zijn voor die terugbetaling via een gerechtelijk bevel. Het duurde maanden, maar ook eindelijk stond mijn Corolla weer in mijn garage. Toen ik hem weer zag, geparkeerd op diezelfde plek, die zo lang leeg was geweest, huilde ik tranen van opluchting en overwinning. Maar de grootste overwinning was niet het terugkrijgen van mijn auto. Het was Julia zichzelf te zien herbouwen. Het was haar weer oprecht te zien lachen, weer een twinkeling in haar ogen te zien krijgen, weer de sterke en onafhankelijke vrouw te zien worden, die ik had opgevoed. Ze vroeg een scheiding aan, en Ricardo, in het nauw gedreven door het bewijs en de juridische processen, had geen andere keuze dan te accepteren. Het scheidingsproces was pijnlijk, maar noodzakelijk. Tijdens die maanden woonde Julia bij mij, en het was alsof we terug in de tijd waren gegaan, alleen wij tweeën tegen de wereld. We praten veel, huilden veel, maar lachten ook veel. Ze begon therapie, wat haar enorm hielp om alles wat ze had meegemaakt te verwerken en de gedragspatronen te begrijpen, die haar ertoe hadden gebracht zoveel misbruik te tolereren. Ricardo moest niet alleen betalen voor de valsheid in geschriften en de auto, maar verloor ook uiteindelijk ook veel meer dan geld. Hij verloor zijn reputatie, zijn huwelijk en elke kans om een relatie met mijn familie te herstellen. De laatste keer dat ik iets van hem hoorde, woonde hij bij zijn moeder
en werkte hij in tijdelijke banen, waarbij een groot deel van zijn salaris werd ingehouden om de schuld af te betalen die hij aan mij had. Ik heb geen medelijden. Ik voel alleen de koude voldoening van het zien dat acties gevolgen hebben, dat je mensen niet ongestraft kunt vertrappen, dat vroeg of laat de rekening komt. Vandaag, 2 jaar na die vreselijke dag, dat ik de lege garaas aantrof, zit ik op de bestuurdersstoel van mijn Corolla, wachtend tot Julia het ziekenhuis verlaat na haar dienst. Ik kijk naar het stuur dat ik vasthoud, naar het dashboard dat ik zo goed ken, en voel een diepe dankbaarheid voor alles wat ik heb meegemaakt. Niet alleen voor het terugkrijgen van mijn auto, maar voor het terugkrijgen van mijn dochter, voor het leren van zoveel van deze ervaring. Neem ontzettend aanpassingen voor cultureel relevantie. Namen van karakters. De namen Ricardo en Julia zijn prima, hoewel ze in Nederland niet super gebruikelijk zijn. Ze zijn echter wel herkenbaar en internationaal genoeg. Geen aanpassingen nodig. Namen van plaatsen. Geen specifieke aanpassingen nodig. De context is duidelijk genoeg zonder specifieke plaatsnamen. In algemene verwijzing naar het ziekenhuis is prima. Expressies idiomaticas egias. Geen grote aanpassingen nodig. De vertaling is al behoorlijk neutraal en vermijdt specifieke idiomatiek die niet direct vertaalbaar zou zijn. Vert. Referentias culturae. Geen aanpassingen nodig. Vert. Humor en toon. Geen aanpassingen nodig. De serieuze en emotionele toon van het verhaal is goed overgebracht. Hier is de vertaling en cultureel aanpassing van de tekst naar het Nederlands. We ontdekten hebben krachten waarvan ik niet wist dat ik ze bezat, omdat ik heb geleerd dat grenzen stellen geen egoïsme is, maar overleving. Julia is weer aan het daten, met een geweldige jongen die haar behandelt met het respect en de genegenheid die ze altijd al verdiende. Hij kent het hele verhaal en bewondert haar kracht, bewondert de kracht van hen beiden. Soms eten wij met z'n drieën en ik zie in Julia's ogen de vrede die ze was kwijtgeraakt. En dat is meer waard dan 1000 auto's. Het leven heeft me geleerd dat vergeven niet betekent vergeten, dat liefhebben niet betekent respectloosheid accepteren, dat moeder zijn niet betekent inderdaad zijn. Het heeft me geleerd dat mijn stem ertoe doet, dat mijn eigendom heilig is, dat mijn waardigheid niet onderhandelbaar is. Het heeft me geleerd dat wij tegelijkertijd vriendelijk en standvastig kunnen zijn, dat wij liefdevol kunnen zijn en duidelijke grenzen kunnen stellen. En belangrijker nog, het heeft me geleerd dat wanneer alles verloren lijkt, wanneer wij het gevoel hebben dat wij zijn beroofd van wat ons rechtmatig toebehoort, wij nog steeds een uurkracht in ons hebben, in vastberadenheid die voortkomt uit alle vrouwen die voor ons kwamen en vochten voor hun waardigheid. Mijn auto staat hier, in mijn garage, op mijn naam, onder mijn controle. Maar wat ik echt heb teruggekregen is veel groter. Ik heb mijn gevoel van eigenwaarde teruggekregen. Mijn vermogen om te vechten voor wat van mij is. Mijn moed om iedereen die me probeert te kleineren, het hoofd te bieden. En ik heb mijn dochter geholpen, dat allemaal ook terug te krijgen. Wij zijn nu sterker, wijzer, bewuster van onze waarde. En als ik het contact aanzet en de motor zachtjes hoor spinnen, hoor ik niet zomaar een auto. Ik hoor het geluid van de overwinning, het geluid van gerechtigheid, het geluid van 2 vrouwen die weigerden het zwijgen opgelegd te worden, kleiner te worden gemaakt of respectloos behandeld te worden. Dat is de echte prijs die Ricardo heeft betaald, niet alleen het geld dat hij schuldig is, maar de eeuwige les dat sterke vrouwen niet brengen. Wij buigen onder het gewicht van onrecht, maar wij staan altijd weer op, altijd. En als wij opstaan, zijn wij nog sterker dan voorheen. Culturele aanpassingen in toelichting. Nemen Julia is een prima naam voor het Nederlandse publiek. Ricardo kan blijven, of eventueel worden aangepast naar Richard voor een meer gangbare klank, hoewel Ricardo op zich niet vreemd is. Plaatsnamen, geen specifieke plaatsnamen in de tekst, dus geen aanpassing nodig. Uitdrukkingen. De vertaling maakt al gebruik van idiomatisch Nederlands. Bijvoorbeeld, in dermaat zijn behoudt de betekenis van het origineel. Referenties, geen specifieke culturele referenties, die aangepast hoeven te worden. Humortoon, de toon van empowerment en
veerkracht is universeel en werkt goed in het Nederlands. De uitdrukking milhares de carros is vertaald naar 1000 auto's. Duizenden auto's is ook goed, maar 1000 klinkt in deze context net iets krachtiger en beeldender in het Nederlands.